Engel. Die is helemaal niet, hè? Dan moet je er andersom weten. Heb jij die schroef vastgemaakt, Sven? Nee, maar ja, als je moet leren gaat, dat is hem dat mag. Maar het leren, hè? Ja, kom maar daar niet in de... Hang voor je! Aannemen, kijken, tik, tik, tik! Goed. Kom maar, Rick! Oké, verdiend! Goed zo. Kom op! We gaan hem afpakken. Ja, jongens, hé! Kom maar, Jorrit. Ja. Kom maar, ja. Goed zo. Oegen, jammer. Ja, ze. Beetje achteruit. Er een baltje in.